Ik hoop eigenlijk gewoon een betere zwemmer te worden, dus harder te zwemmen dan dat ik nu doe. En gewoon plezier te houden de komende jaren richting Los Angeles. En nog gewoon ik te leren als sporter, maar ik gewoon als mees en mijn wereld ietsjes groter te houden dan alleen nog het zwembad. Paraswimster Lisette Brunsma trainde jarenlang in Amersfoort bij de nationale paraswimploeg. Op 3, 2, 1. Nu had ze de kaart maken om zelfstandig weer om te gaan naar het Jereveen. Om te trainen met een nieuwe coach. Dus het wie sowieso de keuze of ik eens maar naar Eindhoven of ik dus wat oors. En ik vind Eindhoven is wel heel fier van mijn familie en mijn vrienden. En ik wil eigenlijk daar aan een nieuwe omgeving. Na 8 jaar trainen bij het team. Het is gewoon iets nice en dat is wennen. En, maar ja, als je iets nice, na je prestaties wil leveren, moet je naar je dingen van. En ja, ik wil gewoon daar aan een nieuwe omgeving, een nieuwe uitdaging, maar ja, wat vertrouwde en bekende mensen om me heen. Dus het doel is om de komende aan het trial hier, om daar te bouwen dat zij daar hopelijk weer op Olympische Spelen, maar eenzelfde resultaat hebben stiert.